De tunnel over 4 jaar tolvrij. Neemt Zeeland daar genoegen mee? Het is vrijdag 9 april. Dit is Zeeland Nu. Een rapport stelt dat er nu geen geld is. Niet veel animo voor eerste test met bezoekers. En zorgen in de buurt over regiotuinen. Goedenavond. Er is nu geen geld voor. Maar 2025 zou een goed moment zijn om de tol voor de Westerschelde-tunnel af te schaffen. Dat is de conclusie na het verschijnen van 2 rapporten gisteren. En daarmee zou de tunnel 8 jaar eerder tolvrij worden. Maar is dat genoeg? Nou, dat zou eens tijd worden. Ja, zeker. Ik bedoel, ik vind het onzin dat wij als hier in de eigen regio moeten betalen om ons te verplaatsen. Als betaler is het natuurlijk altijd fijn om niet te betalen. Aan de andere kant is het natuurlijk voor Zeeland zijn het volgens mij ook inkomsten. En, Ik heb ook op een partij gestemd waarin het ook duidelijk vermeld stond. Dus voor mij ook belangrijk, zeker. Nu tolvrij maken, dat kost misschien te veel geld, maar in 2025 de tunnel tolvrij. Helemaal eens. Ja. Ik zou dan in ieder geval zonder problemen zo naar mijn werk kunnen zonder te betalen. Op het Tolplein staat verslaggever Ariane Lafort. Ariane, we wisten al dat een tolvrije tunnel goed zou zijn voor Zeeland. Nu is er ook een bedrag opgeplakt. Eerder tolvrij kost 340 miljoen euro. Ja, er zijn wel meer bedragen hierop geplakt, want er wordt ook gezegd, ja inderdaad, nu tolvrij maken, 340 miljoen is misschien toch een beetje veel geld voor alle betrokken partijen. Maar, luidt het voorstel, doe dat dan misschien in 2025. Dan kost het nog maar 261 miljoen. En dat is een bedrag waarover wellicht toch wel te praten valt met alle betrokken partijen. Nou, laat de provincie Zeeland weten, daar valt in ieder geval met ons wel over te praten. Maar dan moet het niet zo zijn dat Zeeland dan in 2025 in zijn eentje voor die 261 miljoen euro opdraait. Daar wil ik Den Haag wel op wijzen. En zeker ook in het licht van de verkiezingscampagne. Heel veel partijen hebben ook uitspraken gedaan, ook over die tolvrije tunnel. Ja, het zou heel mooi zijn dat we nu ook via die kabinetsformatie dat kunnen regelen. Dat er ook een stukje tekst komt in een nieuw regeerakkoord. De Tweede Kamer, het nieuwe kabinet, moet nu iets moois voor Zeeland gaan doen. Maar Ariane, 2025, dat is nog wel 4 jaar wachten natuurlijk. Terwijl in de verkiezingscampagne waren veel partijen nog voor het afschaffen zo snel mogelijk. Ja, en 2025 is natuurlijk ook nog maar een voorstel. Hè? Maar je moet bedenken dat de echte grote partijen, dat die allemaal hebben gezegd, we willen eerst dit onderzoek en de bedragen afwachten die daarbij hoorden. Nou, ik heb vandaag ook gesproken met de stichting Zeeland Tolvrij. Die hamert heel erg op. Het moet zo snel mogelijk gebeuren en daar houden ze vooralsnog aan vast. 2025 vinden zij ook toch nog wel erg ver weg. En we hebben die crisis natuurlijk, die pandemie. Ja, dat kost ook enorm veel geld. Ik weet niet of er over 3 of 4 jaar er een kabinet zit die dat wil gaan doen. Kijk, als ze morgen de garantie geven van echt, wij stoppen dat geld nu al in een pot bij de provincie. En de provincie legt vast dat ze dat dan vervolgens ook echt gaan uitgeven aan een tolvrije tunnel. Dan heb ik iets. Dan ben ik nog niet blij, maar blijer als met een dode mus. Ja, Ariane, als ik dat zo hoor ik Kees Liefting toch zeggen, nou ja, misschien die 2025 is beter dan niks. Denk jij dat het daar dan ook op uitdraait uiteindelijk? Dat weten we nog niet, moeten we nog gaan zien natuurlijk. Maar dat is ook wat de provincie zegt. Hè. Zeeland niet meer zeuren, achterom kijken, tel je knopen. Zeeland is er altijd van uitgegaan dat ze tot 2033 tol zou moeten betalen. Daar heeft Zeeland ook zijn handtekening voor gezegd. Gaat het ons lukken om bijvoorbeeld in 2025 de tol van de tunnel, om die eraf te laten gaan, bijna een derde aan periodes minder, ja, dan is dit toch al wel een heel mooi resultaat. Ariane Lafort, dankjewel. Niet meer dan 3 bezoekers hebben de eerste plek in Zeeland bezocht waar je na een negatieve coronatest naartoe mocht. Bezoekers van de Grote Kerk in Veren mogen pas naar binnen nadat ze langs de coronateststraat in Geersdijk zijn geweest. Ik denk dat het naar Geersdijk rijden, zelfs dat nog wel een barrière is, hoor. Dat je denkt van ik ga even naar Veren en dan is het niet even naar Veren, maar eerst naar Geersdijk en een ander eiland. Misschien is dat voor eilanders ook nog eens een brug te ver, dat weet ik niet.
Gelukkig voor de Grote Kerk. Komend weekend is het ietsje drukker. Dan hebben 42 bezoekers zich aangemeld. Daarna gaat de kerk voorlopig weer op slot. En later deze maand zijn er meer testevenementen in Zeeland, zoals optredens, een museumbezoek en ook yogalessen. En daarvoor moet je dan ook wel eerst een test hebben gedaan bij zo'n commerciële teststraat. Waterschap Schilderstromen gaat de controle op corona steeds verder opvoeren. Nu gebeurt dat nog 2 keer per week, maar in oktober moet het uiteindelijk al elke dag gebeuren. In alle afvalwaterzuiveringsinstallaties, zoals deze van Ritten. Bemonstering is belangrijk omdat via ontlasting corona al vroeg gevonden wordt. Het virus zit in het menselijk lichaam. Op het moment dat het eruit gaat, dan breekt het af. Maar wij kunnen de restanten van het virus meten en detecteren. En dan zijn we eigenlijk de eerste. Want daarna krijgen mensen pas ziekteverschijnselen. De bemonsteringskasten kunnen ook voor andere doeleinden worden gebruikt. Nu test men bijvoorbeeld al of er in een bepaalde regio veel drugs wordt gebruikt. Het opsporen van andere ziektes wordt ook mogelijk. Het loopt storm bij de verkoop van de ijzeren Reinaardvossen die op de gevels van de binnenstad van Hulst hebben gehangen. Vanmiddag om 12 uur is het online gegaan en ja, ik had een afspraak. Ik kwam om 2:30 thuis en ik kijk op mijn computer en ik heb er zeker al 100 genoteerd. Maar zoveel zijn er niet. Nee, maar dat hebben we ook in het persbericht gezet. Kijk, we hebben er een stuk of 30 en dan kijken we hoeveel inschrijvingen er zijn en dan gaan we ze verloten. De Reinaardjes zijn van de gevels gehaald omdat ze te oud werden. Ze zijn ook wel versleten. Ze branden niet allemaal meer gelijkertijd. En we hebben gezegd van nou, het is ook weer eens tijd voor iets nieuws. We gaan kijken wat voor andere leuke dingen we kunnen bedenken om het straatbeeld op te fleuren. In Ritten is een schaap overleden aan appels en brood dat ze gevoerd kreeg door voorbijgangers. Ze laat 3 lammetjes achter. Dat brood en die appels die ze te eten krijgen, die suikers en die eiwitten, dat gaat gisten, dat kunnen ze gewoon niet verteren. En op den duur ja, wordt dat ze fataal. Dan gaan ze gewoon gassen, zeg maar. Het is gewoon heel vervelend als je dag en nacht voor ze zorgt en ze de beste zorg geeft en dat je ze dan moet verliezen aan zoiets, terwijl het waarschijnlijk goed bedoeld was. De boodschap is duidelijk. Niet voeren, gewoon niet doen. Ook niet, geen paarden, geen koeien, geen schapen, gewoon niks. De Euregio-tuinen, u weet het nog wel. Dat park dat 100.000 bezoekers per jaar moest gaan trekken, maar binnen de kortste keren failliet was. Toch zijn er inmiddels alweer allerlei plannen om bezoekers naar Oostburg te krijgen. Toeristen, maar ook festivalbezoekers. Bij omwonenden nemen de zorgen toe. Dit 5 keer per jaar naast de deur. Dat is het schrikbeeld van omwonenden van de voormalige Euregio-tuinen. Terwijl het er nu zo bij ligt. Oké, het gebied is natuurlijk jarenlang verwaarloosd en daarom wordt er 4 jaar geleden een wedstrijd uitgeschreven voor een nieuwe bestemming van het terrein. Het plan van Van Damme Recreatie uit Goede wint. Het gebied wordt een plek voor ontspanning met een restaurant, pop-up winkels, je kan er blijven slapen en er zijn evenementen. En vooral die evenementen zien de omwonenden niet zitten. Het grootste bezwaar is uiteraard de overlast, het geluid. 127 decibel in je voortuin, dat is nogal wat. En een level naar boven is mijn bezwaar dat hiermee stap 1 wordt gedaan om het toerisme naar het binnenland te halen, waar de bevolking mordicus op tegen is. Het project is nog lang niet afgerond, maar toch zeggen de omwonenden nu al last te hebben van de plannen. Je zit hier gevangen, want vluchten kan niet meer. Je huis daalt 20 naar de 25% in waarde. Los van het feit daarvan is het niet verkoopbaar, want wie wil in een huis zitten vlakbij een festivalterrein? Dus we zitten eigenlijk met z'n allen hier toch min of meer opgesloten en zijn gedoemd omdat al die overlast te aanvaarden. Wat de omwonenden misschien wel even veel steekt, is dat ze niet eerder bij de plannen betrokken zijn. Nooit. De gemeente heeft tot eigenlijk op vandaag de dag nooit 1 woord met ons gecommuniceerd. Geen antwoord, er is op geen enkel niveau overleg geweest. We zijn nergens bij betrokken. En dat geeft natuurlijk toch ook een gevoel van, ja, je wordt onder het karpet geschoven. Nou, ik vind het een beetje dubbel, zeg maar. Ik snap dat ze ongerust zijn. En als iemand ongerust is, dan heb je meer,
kritische vragen, zeg maar. Maar die discussie of het gesprek is echt wel geweest. En je als omwonende zorgen maken is ook niet nodig, zegt de wethouder. Het wordt dus echt goed getoetst aan allerlei regels, geluid. En nou ja, ze zijn ook ongerust over de natuur, maar dat wordt ook goed meegenomen in de regels. Dus ja, ik denk echt dat het koudwatervrees is, want ja, in Nederland mag je niet zomaar alles, hoor. Toch zijn de omwonenden er niet gerust op. Het onderneming zet ook in op een horeca 4. Horeca 4 geeft je toestemming om een discotheek te ontwikkelen. Dus als de festivals op zijn, dan kun je nog de rest van het jaar door met je discotheek. Ook weer in een woongebied. Iedereen die dat wilde heeft op de eerste plannen kunnen reageren. Op dit moment wordt er gewerkt aan het ontwerp en ook daarop kan gereageerd worden. Het was vandaag een rustige weerdag met regelmatig de zon afgewisseld met wat wolkenvelden hier en daar. Morgen dan zijn er flinke perioden met regen bij een maximumtemperatuur van 7 of 8 graden. Daarbij komt dan ook nog weer een matige tot vrij krachtige wind uit het noordoosten. De rest van het weekend wordt het niet veel beter. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Ik wens u tussen de buien door een heel goed weekend en tot morgen.